patrome, me quer zeggen toerinde, bom ano novo, yeng die salut, yeng die seguridad. Hè? Dat is belangrijk. Eigenlijk is het zo dat we gisteren in de vroege ochtend een melding kregen, iets na 5 in de ochtend. Want de radarkamer die had een boot gezien. En die boot die vertrok eigenlijk in de zuidelijke richting naar Arashi Beach op Aruba. Wat toen is gebeurd, er is een afspraak dat altijd als eerste kustwacht dan als eerste daar naartoe gaat. En dat hebben ze gedaan. We zagen dat die boot eigenlijk daar richting Arashi Beach naartoe ging. Dat de kustwacht vervolgens de achtervolging heeft ingezet op die boot. Maar voordat dat gebeurde had die boot toch 6 mensen afgeladen. Dus er waren toch 6 mensen aan land gegaan. Die 6 mensen die werden eigenlijk door goede coördinatie tussen de radarkamers en de centrale post op Aruba konden de 6 mensen worden aangehouden. En vervolgens is even kijken. Vervolgens is die boot, die was dus omgedraaid en die vluchtte eigenlijk in de westelijke richting. En daardoor is de kustwacht een achtervolging ingezet. En die boot die kon dus op het water ook worden onderschept. En daarbij zijn nog eens 2 personen op die boot aangehouden. Tegelijkertijd zagen wij via de radar ook een andere boot richting Santa Largo vertrekken. Dus onder de mangroven? Onder de mangroven, ja, daar zagen we ze. En die boot die werd eigenlijk achtervolgd daarna. Dus er werd de achtervolging ingezet door de maritieme politie van het KPA met de boot. En die boot die kon ook worden onderschept. En bij die onderschepping kon ook een persoon worden aangehouden. Maar ook daar bleek dat die boot die was dus aan land geweest ook al even. En er waren ook eigenlijk 14 mensen waren van die boot afgegaan. En die waren aan land gevlucht. Maar alle 14 die konden ook door hele goede samenwerking konden die ook worden aangehouden. Dus eigenlijk een heel stevig begin van het nieuwe jaar. Echt een hele succesvolle actie. Waarbij je echt, ik kan niks anders zeggen dan de complimenten aan de collega's, maar ook aan onze partners, de kustwacht en de Guardia Costa, waarmee eigenlijk uitstekend werd samengewerkt. En konden we dus eigenlijk dit succes boeken. Hè. Dat betekende dus dat in totaal 23 personen zijn aangehouden. En dat er ook toch wel een grote hoeveelheid drugs in beslag is genomen. Dus eigenlijk een hele succesvolle aanhouding. En in het papiamento zou je zeggen van, logra. Eigenlijk nos logra turesaki danki. E tremendo trabalho di mi collega nan, y nos partner nan. Guardia Costa en de kustwacht. Echt die samenwerking heeft er echt voor gezorgd dat we dit resultaat konden boeken.